Zo, dus jij neukt mijn dochter? Richard, pap, doe even normaal. Tim is niet zoals andere jongens. Heb je toch een lul? Richard. Meneer, ik snap dat het lastig kan zijn als uw dochter voor het eerst een vriendje heeft. Maar ik kan u verzekeren dat ik haar goed zal behandelen. Maakt u zich geen zorgen. Ik weet wat ik deed toen ik zo jong was, dus ik maak me wel degelijk zorgen. Nou pap, seks is al best ouderwets. Tim heeft die fase al lang gehad. Tim is klaar voor de volgende fase. Ik vind het vrij primitief om nog de liefde te bedrijven. Ik ben een tijd polygaam geweest en ik heb gemerkt dat mijn eigen instincten mijn leven enkel vertroebelen. Ik ben er dus even klaar mee. Ja, het is nog preutser dan ik dacht. Vroeger had ik seks met iedereen die ik aankeek. Iedereen. Ja, je vader moest een blinde komen als we op stap gingen. Gadverdamme. Het is nu heel normaal om een relatie te hebben zonder seks. Oh, dus jullie zijn gewoon vrienden. Nee, pap, dit gaat verder dan dat. We houden heel erg intiem van elkaar, maar we hebben geen contact. Oké, Tim, dus je doet echt helemaal niks met mijn dochter. Behalve haar partner zijn in het leven van een liefde. Misselijk van je. Liefde is iets wat constant verandert voor mij. En voor nu is uw dochter niet mijn zaad van haar. Doe net of ik dat niet heb gehoord. En ik val niet op types. Ik val op mensen of energieën. Dus geen seks met mijn dochter, dat kan je beloven. Ja, meneer. Geen seks met uw dochter. Dat kan ik beloven. Nou, Lisa, die Tim, die mag ik wel. Ik hoop dat jullie nog lang bij elkaar mogen blijven. Ik zei toch dat je hem zou mogen? Excuseer mij, waar is het toilet? Gang links, witte deur. Nou, dan ben ik toch nog jonger dan ik dacht. Ik heb ook al tijden geen seks meer. Eeuw, pap. Wat is hier aan de hand? Maak je geen zorgen. Het is gewoon een tijdelijke fase. Ik zei toch niet uw dochter!